Je bent zwanger. Ja. Ik ben gek op kinderen. Vooral van jou. Louis houdt niet echt van kinderen. Alles wat geluid maakt, behalve vogels en muziekinstrumenten, dat haat hij. Waarom heeft hij er dan een gemaakt? Misschien wel omdat ik het wilde. Sinds ik zwanger ben, wilde hij niet meer met me naar bed. Hij kan het niet meer, zegt hij. Ik vind mezelf best nog aantrekkelijk. Je bent mooier dan ooit. Inbrekers? Nee, dat zijn de buren uit Villa Betty. Zal ik de politie waarschuwen? Rustig. Nu ben ik aan de beurt. Ik heb altijd al eens met deze buurvrouw willen dansen.